Hoe ziet het leven eruit in een overbevolkte cel? Welke initiatieven helpen gedetineerden om na hun straf opnieuw een plaats te vinden in de samenleving? En wat gebeurt er precies op de afdeling DVA? Die vragen stelde HBVL-journalist Joos Meesters zich in onze nieuwe zomerreeks Achter de tralies. Welkom bij een speciale aflevering van HBVL Crimi. Journalist Joos Meesters, welkom. Ja, je bent achter de tralies een kijkje gaan nemen. Vertel eens even waarom dat je dat gedaan hebt en hoe dat was. Dat klopt, Tom. Gevangenissen zitten natuurlijk elke dag in het nieuws. Hè, door de overbevolking of door Freddy Orion of zo die vrijkomt. Maar ik denk dat heel weinig mensen er ooit binnen zijn gaan kijken. Ik was er al sinds nooit geweest. En ik was er wel heel benieuwd naar hoe het leven daar nu eigenlijk is. En of al die verhalen kloppen. We hebben de vraag gesteld en we waren welkom om daar een uitgebreide kennismaking te hebben met de gevangenis. En dat hebben we gebundeld in een reeks van 6 afleveringen die deze zomer verschijnt. Ja, en voordat we het hebben over specifieke thema's, Joos, wat is je het meeste bijgebleven van al die bezoeken daar? Ja, het is een heel bijzondere wereld, een heel complexe wereld ook. Het zijn niet de clichés die je zou verwachten. Er is tegelijk, er zijn heel schrijnende toestanden, maar ook heel menselijke taferelen. Dat loopt er allemaal door elkaar. En ja, dat heeft me misschien toch wel het meest verrast. En natuurlijk, je haalde het zelf al aan, overbevolking is een structureel probleem in de Belgische gevangenissen. Hasselt is daar helaas geen uitzondering in. Hoe zie je eigenlijk die problematiek terugkomen in de gevangenis? De gevangenis van Hasselt is eigenlijk gebouwd voor 450 gedetineerden, maar toen wij er waren het er zo'n 650. Dat is natuurlijk een heel groot verschil in het bekende fenomeen van de grondslapers. Dat komt natuurlijk veel in de media. In juni waren er dat in Hasselt gemiddeld 27 per dag. Mensen waar dus eigenlijk geen bed voor is en die op een matras op de grond moeten slapen. Ja, Joos, wat mij erg opviel, ik heb de stukken al kunnen lezen natuurlijk, men heeft al stapelbedden bijgeplaatst in cellen die eigenlijk oorspronkelijk bedoeld waren voor 1 gedetineerde. Dus men ligt soms met 3-4 personen op 1 cel. Er zijn inderdaad al stapelbedden geplaatst, maar dan nog is de capaciteit niet voldoende en dan moeten er soms matrassen worden bijgelegd op de grond. Waardoor er dan 3 gedetineerden zitten in een cel die eigenlijk voor 1 persoon bedoeld is, of 6 in een cel voor 4. Vaak is dat met het hoofdeinde naast de toiletpot. Dus dat is al redelijk schrijnend, maar dan heeft het ook natuurlijk gevolgen voor de begeleiding. Die is ook niet voorzien op die grote capaciteit. Dus op die vlakken merk je dat die overbevolking toch wel een groot probleem is. En je hebt dat zelf ook kunnen ervaren. Er was een incident tussen 2 gedetineerden die het niet eens geraakten op cellen. Ja, dat is maar een kleine anekdote, maar het illustreert wel tot wat voor situaties het leidt. Dat was op sectie 10. Dat is waar de nieuwkomers binnenkomen en waar dus veel verloop is van gedetineerden. En soms klikt dat en soms ook niet, want er worden ook heel veel talen gesproken. De cipiers vertelden 12 talen op die gang. Dus vaak is er ook een communicatieprobleem. Dat voorval waar we getuigen van waren, plots was er veel kabaal in een cel. De cipiers gingen er dan naartoe en er werd iemand naar buiten gebracht die duidelijk over zijn toeren was. En toen we dan vroegen wat er aan de hand was, bleek dat het een discussie was over de tv. Ze raakten het niet eens over welke programma's of welke zenders ze gingen bekijken. Maar als je de hele dag samen in een cel zit, kan dat na verloop van tijd natuurlijk wel tot spanningen leiden. En die persoon moest er dan uitgehaald worden en naar een andere cel overgebracht worden. Dus het is maar een klein voorval, maar het geeft wel aan wat de situaties zijn waar die overbevolking toe leidt. Ja, absoluut niet gemakkelijk. Je hebt ook met iemand gesproken over de spanningen die dat met zich meebrengt en het gevoel dat daar toch wel rond leeft, rond die overbevolking. Jazeker, we hebben daar meerdere gedetineerden over kunnen spreken. Er was zelfs iemand die vernam dat we journalist waren en die spontaan ons aanklampte om die situatie aan te klagen. Die zei van dat kan niet meer, dus die overbevolking, dat is onmenselijk voor ons. Sommigen kunnen daar nog wel enigszins begrip voor opbrengen. Maar niemand vindt het natuurlijk prettig om in zo'n cel te zitten. Je hebt totaal geen privacy. Sommige gedetineerden leven ook vooral 's nachts, hebben eigenlijk een omgekeerd ritme. Ja, als jij met zo iemand op cel zit die de hele nacht bezig is, lawaai maakt, dat zijn allemaal moeilijke situaties natuurlijk. Een andere sectie waar je ook op bezoek ging, dat was sectie 20 en dat is een speciale sectie. Vertel eens. Inderdaad, dat klopt. Sectie 20 is een aparte afdeling binnen de gevangenis. Daar zitten de gedetineerden
alleen op cel. Dus er is ook extra toezicht. Er zijn meer cipiers. En dat is omdat de mensen die daar zitten, die kunnen moeilijk samenleven met anderen door dikwijls bepaalde psychiatrische problematieken of zo. Er zijn meestal ook bijzondere veiligheidsmaatregelen, heet dat. Bijvoorbeeld dat ze geen scherpe voorwerpen mogen hebben of dat ze om de 15 of 30 minuten gecontroleerd moeten worden. Dat gaat dan eigenlijk echt over de veiligheid van die mensen ook proberen te garanderen. Dat kan zijn voor hun eigen veiligheid. Het kan ook zijn voor de veiligheid van anderen. Maar er is dus extra toezicht nodig. Op die afdelingen zijn er ook meer veiligheidscellen dan op andere afdelingen. Toen wij er waren, zat er zo iemand in een veiligheidscel en er klonk een voortdurend geklop van die gedetineerde die ergens tegen aan het slaan was. En ze vertelden ons dan van dat is iemand die komt eigenlijk uit een psychiatrisch ziekenhuis. Maar was daar agressief geweest tegenover het personeel. Ze wisten niet meer waar die man naartoe moest. En die belandt dan op die sectie 20. En omdat hij ook daar onhandelbaar was, is hij dan uiteindelijk in een veiligheidscel beland. Dat kan maar voor een beperkte tijd. Maar je ziet dan, zelfs daar lukt het niet om zo'n man goed te omkaderen. Heel moeilijk voor die cipiers die daar eigenlijk ook niet voor opgeleid zijn. Want dat zijn echt psychiatrische problematieken. Dus ook in de gevangenis zitten die mensen eigenlijk niet op hun plaats. We spraken met iemand van de directie die zei, als ik zou moeten schatten, ik denk 40% van de gedetineerden in Hasselt hoort hier eigenlijk niet thuis. Dat kan zijn omdat ze een verslavingsproblematiek hebben, maar ook mensen met zware psychiatrische problemen. Ja, en vaak wordt het probleem ook alleen maar erger, want natuurlijk, zoals je zelf zegt, het is niet dat men daar eigenlijk de juiste omkadering, ondanks dat de mensen heel hard hun best doen, men kan simpelweg niet de juiste psychische zorg aanbieden daar. Hè? Nee, de directielid zei ook van we kunnen die mensen hier wel in bedwang houden, maar de juiste zorg bieden, dat kan hier eigenlijk niet. Joos, je hebt ook gezien hoe dat men eigenlijk ondanks die overbevolking toch wel wat initiatieven neemt, die toch wel wat menselijker zijn en die er ook voor zorgen dat de detentie iets of wat zinvol wordt ingevuld. Vertel eens even. Dat klopt, er zijn wel wat initiatieven rond. Waar elke gedetineerde bijvoorbeeld recht op heeft, is bezoek. Elke zaterdag is er bijvoorbeeld kinderbezoek. Dan worden er activiteiten georganiseerd ook voor de kinderen van gedetineerden. Dat is natuurlijk heel belangrijk en je merkt dat gedetineerden daar ook heel erg naar uitkijken natuurlijk. Dat is een lichtpuntje binnen hun detentie. En het is belangrijk dat die kinderen contact kunnen houden met hun ouders die in de gevangenis zitten. Maar ook voor de gedetineerde zelf is dat heel belangrijk dat hij zijn rol kan bewaren binnen dat gezin, zodat hij ook als hij vrijkomt, dat hij niet helemaal vervreemd is van zijn kinderen natuurlijk. Ja, het is hoe dan ook een hele moeilijke situatie. Je sprak ook met een jonge vader, Ken. Dat was wel een speciaal verhaal. Hè? Ja, dat is iemand die er al heel wat jaren zat. Die zijn zoon was 10 jaar. En zij moesten dus leven met het gegeven dat papa in de gevangenis zat. Hij had wel het geluk, want dat hebben niet alle gedetineerden, dat zijn familie op bezoek kwam en dat hij zijn zoon dus kon zien tijdens dat kinderbezoek. Hij probeerde ook telefonisch contact te houden, belde bijna elke dag, want dat kunnen ze wel vanuit een cel. Hij volgde ook de schoolcarrière van zijn zoon, schreef bijvoorbeeld op wanneer die ouder contact had of zo, hoewel hij er zelf natuurlijk niet bij kon zijn. Maar hij zei, ik vind dat wel belangrijk dat ik op die manier betrokken kan blijven en niet helemaal vervreemd van die thuissituatie. We hebben ook aan die jongen even kunnen vragen hoe hij daarmee omging. En je zag wel dat hij dat heel moeilijk vond, maar dat hij ook wel blij was dat hij zijn papa in de gevangenis kon komen bezoeken. Blijft natuurlijk inderdaad heel erg belangrijk, omdat het natuurlijk ook helpt op een betere re-integratie na een straf. Hè? Absoluut. Joos, een ander mooi verhaal dat me opviel in de stukken die je schreef, is dat van de bewakingsassistent Veronique. Vertel eens even. Veronique is wel een figuur binnen de gevangenis. Iets wat ik helemaal niet verwacht had, maar de gevangenis van Hasselt heeft dus een moestuin. Die is aangelegd op de helft van het voetbalveld dat er vroeger was. Maar ze hebben dat eigenlijk nooit echt kunnen gebruiken omdat het ontsnappingsgevaar te groot was. Omdat daar een helikopter kan landen of zo. Hebben ze dat nooit geprobeerd of nooit gedurfd om daar echt veel te voetballen. En dus nu is het een moestuin geworden. En Veronique is de bewakingsassistent die daar verantwoordelijk voor is. Ze zegt zelf, ik had totaal geen groene vingers vroeger. Ik heb dan met YouTube heb ik me daarin bijgeschoold. En nu neemt zij elke dag 15 gedetineerden mee om te werken in die moestuin. En je merkt dat die gedetineerden daar heel erg naar uitkijken. Want dat is weer een gelegenheid die ze hebben om eens uit die cel te komen. Om bezig te zijn
in het groen dan nog. En dat doet hen heel veel deugd. Je merkt ook dat de band tussen gedetineerde en bewakingsassistent daar helemaal anders is. De gezagsverhouding is wat anders. Veronique zegt, ja, we zitten met onze handen in de grond en we zitten op hetzelfde niveau. En daardoor komen de gesprekken los. En dat is een van die initiatieven binnen de gevangenis waarvan je ziet van, dit helpt mensen wel vooruit. Ja, en dat is mooi, zeker gezien de overbevolkingsproblematiek die er is. Je kreeg ook aardbeien aangeboden, heb ik gelezen. Dat klopt, ja. Ze waren natuurlijk zoals elke tuinier heel trots op wat ze verbouwen daar. En ze hadden hele lekkere zoete aardbeien. Ze waren er zelf al een beetje beu ondertussen, omdat ze er zoveel hadden. Maar ze waren inderdaad heel, heel lekker. Ja, een ander moeilijk probleem in de gevangenis is natuurlijk drugs. Daar kunnen we niet rond. Dat heb je ook zelf kunnen vaststellen, hè? Ja, ik had er natuurlijk al wel van gehoord dat er een drugsprobleem is in de gevangenis, maar ik heb nooit beseft hoe groot dat wel is. Zowel elke gedetineerde als elke cipier of bewakingsassistent waar je mee spreekt, zegt dat, bevestigt dat. Er is een gigantisch drugsprobleem. Je kan er alles krijgen, vooral op de wandeling blijkbaar. Ja, want de wandeling noemen ze ook wel de jungle. De wandeling wordt de jungle genoemd. Ja. Een gedetineerde zei letterlijk van je kunt er echt het hele alfabet krijgen. En ja, die verslavingsproblematiek zit daarmee binnen de muren. Dat leidt natuurlijk ook tot agressie, tot afpersing. Er werd verteld, gedetineerden die buiten de gevangenis mogen, bijvoorbeeld tijdens penitentiair verlof of die een keer buiten mogen, die worden al op voorhand onder druk gezet om dan drugs de gevangenis binnen te smokkelen. We spraken ook met iemand die in de gevangenis zat, omdat hij in een drugslab had gewerkt. En die zei, ja, het is zelfs zo erg, terwijl ik hier zit, worden mijn ouders onder druk gezet, zodat ik terug in een drugslab ga werken zodra ik buiten kom. Dus je merkt hoe groot dat de greep is van die drugsproblematiek op die hele detentie. Ja, je zou denken in een gevangenis dat daar absoluut geen plaats voor is, maar dat blijkt dan niet zo te zijn, hè? Het blijkt heel moeilijk om dat buiten de muren te houden, omdat de voorwaarden om tot een naaktfouillering over te gaan, die zijn verstrengd, waardoor het heel makkelijk binnenkomt als een gedetineerde contact heeft gehad met de buitenwereld. Ja, en er is wel één afdeling die er tussenuit springt, mogen we wel zeggen. Dat is de drugsvrije afdeling. Ook daar ben je op bezoek geweest. Dat klopt, ja. De drugsvrije afdeling, dat klinkt natuurlijk als een tegenstelling of als iets wat niet nodig zou moeten zijn. Hè. Je zou denken, is een gevangenis niet drugsvrij, maar nee dus. Die drugsvrije afdeling is daar een uitzondering op. Daar wordt gewerkt met gedetineerden die een drugsproblematiek hebben en ook drugsgerelateerde feiten gepleegd hebben. En wat zij daar doen is, ze krijgen meer privileges. Ze zitten bijvoorbeeld doorgaans alleen op cel. Ze hebben iets meer mogelijkheden. Maar daar staat ook iets tegenover. Er wordt iets van hen verwacht. Namelijk ten eerste, ze gebruiken niet. Daar worden ze streng op gecontroleerd. Geen agressie, geen diefstal. Ze moeten zich aan de voorschriften houden. En zo wordt er dan gewerkt aan die verslavingsproblematiek onder controle krijgen. In een verhaal van geven en nemen. En ja, dat lijkt wel goed te werken. Ja, want daar zijn cijfers over. Dat recidivegevaar is een pak lager dan wat het normaal is, hè? Ja, er werd ons verteld dat 70% is, algemeen. Hè? Dus de kans dat een gedetineerde opnieuw in aanraking komt met het gerecht na zijn gevangenisstraf. Op die DVA is dat slechts 40%. Oké, je zou kunnen zeggen dat is nog een behoorlijk aantal, maar het is toch ook al een heel verschil. Ja, en dan heb je natuurlijk ook het feit dat men niet spreekt over gedetineerden daar, maar over bewoners. Ja, bewoners, dat geeft ook een beetje aan de andere aanpak. Hè. Ze worden niet behandeld als gedetineerden die gewoon braaf moeten luisteren, maar bewoners die iets meer engagement vertonen, initiatief kunnen nemen om zelf hun situatie in handen te nemen. Joos, 99% van de gedetineerden komt ooit vrij. We hebben natuurlijk pas het voorbeeld van Freddy Horion gehad. Dat maakt dat re-integratie een enorm belangrijk thema is binnen de gevangenis, hè? Ja, het klopt. Hè. Eigenlijk zou het uiteindelijk het doel van die gevangenisstraf moeten zijn dat iemand er beter uitkomt. Maar als je met gedetineerden en ook personeelsleden in de gevangenis praat, stel je daar toch ernstige vragen bij. Veel gedetineerden zeggen, het aanbod is te beperkt, de wachtlijsten zijn te lang.
Je leert hier niks behalve illegale dingen, hebben we ook wel gehoord. Ja, dat maakt dat het allemaal moeilijk is. Het is ook niet zo, wat je misschien zou verwachten, dat gedetineerden allemaal zo snel mogelijk buiten willen. Bijvoorbeeld op die drugsvrije afdeling, daar zitten mensen die zeggen, ja, als ik buiten kom, ben ik een vogel voor de kat. Hier is er omkadering, hier heb ik mijn problematiek onder controle, maar ik weet niet of ik het buiten red. En dat hoor je bij wel meer gedetineerden. Ze willen niet per se, er zijn er natuurlijk, hè, die gewoon zo snel mogelijk buiten willen en opnieuw beginnen, die zijn er natuurlijk ook. Hè. Maar het viel mij wel op dat er ook mensen zijn die dat niet willen en die zeggen, doe mij eerst maar een beperkte detentie, dat ik buiten kan gaan werken en 's avonds terug naar de gevangenis kom, dan zijn mijn kansen om hier weg te blijven veel groter. Ik heb een foto ook gezien in een van je stukken. Dat was een man op slippers met een vuilzak met al zijn spullen in. Die stond letterlijk buiten op straat en moest terug beginnen aan zijn leven. Ja, dat lijkt me ook heel erg moeilijk. Hè? Ja, dat was Sam, zo hebben we hem genoemd, want zo heet hij niet echt, maar zijn moeder kwam hem ophalen. En dat is ook zo iemand die zei, ja, hoe langer ik hier in de gevangenis zit, hoe dieper ik in de shit beland. Zo zei hij het letterlijk. En nu kon hij met een enkelband bij zijn moeder gaan wonen. Hij had een job, wat dikwijls ook een voorwaarde is voor zo'n enkelband. En hij had het gevoel dat dat hem wel betere kansen gaf dan dat hij nog langer in die gevangenis zou blijven en niet weten wat er dan nog allemaal op hem af zou komen. Ja, en als we dan specifiek kijken naar de initiatieven die binnen de gevangenis genomen worden, welke zijn dat eigenlijk? Er zijn er heel wat. Hè. Er zijn 30 organisaties binnen de gevangenismuren die allemaal een aanbod hebben. VDAB, CAW, rond verslavingsproblematieken. Er is heel veel aanbod, maar er zijn altijd beperkingen van mankracht en wachtlijsten. Lokaaltjes is dus blijkbaar ook een probleem. Voldoende lokaaltjes vinden binnen de gevangenis om hun werk te kunnen doen. Daarnaast iets wat ook erg belangrijk is, denk ik, zijn de werkhuizen. Dus binnen de gevangenis kunnen gedetineerden werken. Ze waren daar bijvoorbeeld bezig met aanhangwagens waarop dan grote ledschermen gemonteerd worden. Bijvoorbeeld zoals je die ziet voor het WK voetbal. Die worden in de gevangenis gemaakt. En voor gedetineerden is dat vaak heel waardevol. Hè? Dat geeft een zinvolle invulling aan hun dag. Maar ook daar lange wachtlijsten, dikwijls tot 9 maanden, zijn maar 120 plekken maximum voor 650 gedetineerden. Dus dat is allemaal beperkt, maar je voelt wel, dat geeft een gevoel van eigenwaarde en ze verdienen er ook nog iets aan. Ja, want het leven achter de tralies is niet per definitie gratis, hè? Nee, het kan. Hè. Je kunt er overleven zonder geld, maar dan wordt het ook echt overleven. Je krijgt 3 keer per dag iets te eten. Je hebt een matras om op te slapen. Maar het is wel comfortabeler als je nog wat zakgeld hebt. Bijvoorbeeld, de meeste gedetineerden kunnen bellen vanuit hun cel. Soms zijn er natuurlijk wel restricties, hè. Bepaalde nummers die niet gebeld kunnen worden of zo. Maar dat kost ook geld. Ik dacht 12 cent per minuut voor een binnenlands gesprek. Aan het einde van de maand gaat dat dikwijls over honderden euro's. Ze kunnen ook wat extra eten kopen. De kantine noemen ze dat. Maar ook dat kost geld. Als je dat niet hebt, dan is het volgens een gedetineerde die we spraken dikwijls boterhammen met confituur. Is dat natuurlijk ook met een korreltje zout te nemen, want dat werd ons ook verteld binnen de gevangenismuren. Wat gedetineerden vertellen, je moet ze niet te veel op hun woord geloven. Joos, je sprak ook met beleidscoördinator hulp en dienstverlening Berb Leenaars over de complexe problematiek rond integratie. Vertel eens even. Dat klopt, ja. We waren benieuwd we hebben daar de vraag gesteld, waarom loopt dat zo moeilijk, die integratie, die re-integratie in de maatschappij? En zij zegt, het zijn dikwijls heel complexe problematieken. Hè. Het gaat niet gewoon over iemand heeft een misstap begaan en zal dat nooit meer doen. Het gaat erover, dikwijls hebben ze een verslaving, een beperking. Het zijn heel complexe problemen. En zij zegt, wij moeten daar proberen om een individueel aanbod te creëren voor elke gedetineerde, waardoor die beter gewapend is als die terug buiten komt. Maar dat is heel moeilijk als je kijkt naar die omstandigheden van die overbevolking, van de gebrekkige infrastructuur. En daardoor lukt dat niet zo makkelijk, hè. Ja, wat me ook opvalt is, als ik met mensen daarover spreek, er leeft toch wel het idee hoe oncomfortabeler een straf, hoe beter.
Maar we zien eigenlijk, ook uit internationale voorbeelden, dat levert helemaal niks op. Integendeel eigenlijk. Hè? Ja, dat is iets waar ik ook wel meer van overtuigd ben geraakt tijdens onze bezoeken aan de gevangenis. Er wordt dikwijls, op sociale media lees je dan van het is een 5-sterren hotel. Dat denk ik dat ik toch wel mag ontkrachten. Een 5-sterren hotel heb ik absoluut niet gezien. Ik zou er geen week willen verblijven. Het zijn vaak echt schrijnende omstandigheden. En ja, hoe zwaarder de straf, hoe beter. Een gevangene heeft natuurlijk ook bepaalde basisrechten die hier dikwijls al geschonden worden eigenlijk. En ja, je moet er toch altijd rekening mee houden dat die persoon waarschijnlijk vrijkomt en misschien wel ooit je buurman wordt. En dan is het toch beter dat hij tijdens zijn detentie heeft gewerkt aan zijn problemen en dat hij beter gewapend is om dezelfde fouten niet meer te maken. Joos, dat lijkt me het belang van de maatschappij dat we dat zo goed mogelijk proberen te doen. En tot slot, wanneer komt de volledige reeks eigenlijk uit? Vanaf maandag 27 juli is die te volgen in onze app en in onze krant. Joos, hartelijk dank voor je deskundige uitleg. Ik ga sowieso al je stukken nog eens lezen. Ik onthoud vooral dat het leven achter de tralies vaak veel complexer is dan dat we zouden denken en dat men eigenlijk ondanks de overbevolking toch heel veel goede initiatieven heeft, onder andere hier in de gevangenis in Hasselt. Wil je thuis dit en ander nieuws, dan kan dat via de HBVL-app. Dit was HBVL Crimi, de wekelijkse Actua-podcast over de Limburgse criminaliteit. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.